voor wilt stellen. Nou, ik Wie je ben bent. Adrie en ik ben 69 jaar geworden net. Voel me niet zo hoor, maar ik ben het wel. En ik ben geboren in Roelevarensveen, klein dorpje. En ik heb diverse plaatsen gewoond. Maar het langste in Voorschoten, 29 jaar. En in Noordwijk nu ongeveer zo'n 18 jaar. En daar woont u samen met? Met Dick. Ja. Dick, en die is geboren in Noordwijkzee. Daarna die hebben we doorgebracht in Lisse. En nu al minstens weer 30, 40 jaar hier in Noordwijk. Totdat ik in Noordwijk ben ik gekomen bij de vrijwillige brandweer op een gegeven moment. En daar heb ik mijn hobby van gemaakt. En Ja. vond ik leuk. En hoe lang kent u elkaar al? Wij kennen elkaar dus nu eigenlijk al vanaf 18 jaar. Dus een jaar of 60, 50. 50, houd op 50. Ja, 50 klinkt beter. Een tussenpoos hoor. Een tussenpoos. Ja. En een goed leven samen. Ik denk het wel. Ja, zeker weten. Ja, we hebben het heel erg naar de zin met z'n tweeën. Mooi.